Nou, we zijn even buiten. Even op het grasveld. Allebei een trui aan, anders is het te koud. Elro had natuurlijk afgelopen zaterdag een hele leuke trui gekregen. En Sky heeft de trui van Quinny aan. Die had Quinny vorig jaar aan. Toen ze 7 weken was. Quinny, ga nou eens weg. Laat Elro en Sky eens even kijken buiten. Zonder jou kan het ook, hè? Kijk hoe leuk de trui van Elro. Ja, sorry hoor. Sky is eventjes in het rood. Maar ja, het is niet anders. Maar misschien wel verstandig om een heel klein truitje voor hem te kopen in deze kou. Dan gaan we jullie ook naar buiten, hè, Sjoel? Zien zitten, ons portret. Wat is er, schat? Lekker buiten spelen, hè? Ja. Lekker buiten spelen. Ik kan niet zo hard rennen met mijn gebroken hiel, maar ja. We gaan toch even lekker naar buiten. Het is toch leuk. Maar Sky, het rol staat je best leuk hoor, jongen. Kijk, klein plasje buiten. Dat is de eerste plasje van Sky buiten. Elroy. Kom maar. Je hebt toch een mooie jas aan. Stoer. Met zo'n muts op. Nou, dit is altijd buiten. Dat is altijd weer anders. En dan moeten ze dan weer achter mij aanlopen. Nou, aangezien ik niet zo hard loop vandaag. Vandaag. De komende weken. Ja, dat is heel leuk. Een beetje plassen moet je op het grasveldje. Ik ga even Sky op het grasveldje zetten. Zo, hier is gras. Daar mag je plassen. Misschien heb je het ook al gedaan. Nou, hij staat je leuk hoor, Elroy. Dat is echt een lekkere trui, hè? Ja. Gaan we kijken daar. Sky vindt het gras best interessant. En buiten is ook helemaal niet zo gek, hoor. He? Best leuk. Ja, ik vind het weer nou soms wat af en toe wat verder weg genomen. Een beetje inzoomen. Dan komt dit loopt niet als de beste, hè? Eigenlijk moet ik maar krukken. Ja. Dat gaat niet lekker. Pups. Niet zeuren, hè, jullie. Dan komen ze alweer aan. Hey, vrienden. Hallo, vriendjes. Hallo. Wat is er? Vee en Quinny, kom eens deze kant op. Kom eens even de pupjes halen. Ja hoor, je kan best buiten spelen. Kijk dan hoe leuk. Elroy, niet zeuren. Kijk, dat is onze surrogaatmoeder alweer. Leuk hè, buiten. Ja. Maar Elroy kan altijd nog zijn muts opzetten, want hij heeft er ook nog een muts op zitten. Sky heeft de roze jurkje aan met een kraagje en een wondje. Hartstikke leuk. Staat je leuk, Sky? Nou. Leuk klein truitje. XS. Is goed. Dus misschien dat je iets bij jullie in de buurt al kan vinden. Hier in de buurt zit natuurlijk helemaal een leuk winkeltje. Daar is Elroy ook heen geweest. Vandaar dat leuke shirtje wat hij aan heeft. Maar zo duur zijn die kleine jasjes niet. Maar het is toch wel lekker zo'n truitje. Een truitje, hè? Denk aan een truitje. Dat geeft lekker mee en dan kan die wat langer aan. Want ik weet niet, was toen veel kleiner. En het past zelfs Sky nou nog. Dus helemaal goed. Je hebt Quinny ook heel de winter aan gehad. Werkt lekker mee. Hey, die muts is leuk, hè, Sky? Van Elroy. Ja, hartstikke leuk. Nou, dat was een kort rondje buiten. Dan gaan we weer lekker naar binnen. Nou, ik ga de deur open doen. Eens kijken of ze ook zelf naar binnen gaan. Gaan jullie zelf naar binnen? Hè? De deur gaat open. Kom maar. Kom maar. Nou, gaan we naar binnen. Ja, dat is weer een nieuw obstakel, hè? Een nieuw obstakel. Kom op. Quinny, laat hem gaan. Kijk, hij is binnen. Naar Sky nog. Sky ook naar binnen. Ja, goed zo.
Kom. We gaan lekker naar binnen, hè? Maar binnen doen we de jasjes weer uit, dus dat was weer einde film. We gaan de jasjes uit doen, want we zijn...